Heel wat was nou, want hij waard in RTL Late Night neemt als een van de grootste talenten op YouTube. De zoontje-jerige Joost Klein van Stieners. Zijn grappige filmpjes zijn vooral heel populair bij jongeren. Zo had Joost een eigen YouTube-kanaal met al 50.000 abonnees. Joost, ben het eigenlijk een soort, 50.000 abonnees? Ja, dus, Doe je dan aardig mee? ja, dan ben je wel een naam binnen de kringen. Ja, want ik ben zelf nog net zo heel erg bekend, maar dat is dus echt wel een hit op YouTube. Ja, ik word, zoals je zei, ik word bestempeld als talent. Ja. Het is, ik doe het al een paar jaar nu en ik krijg eindelijk een beetje erkenning voor hetgeen wat ik doe. Ja, maar hoe is dat dan? Want Herberto Tan die maakt het dan bekend op nationale televisie. Ja. En dan wordt die namen dus neemt. Hoe is dat? Ja, het was vooral, ik heet dan Eenhoorn Joost op internet. Ze deden er een beetje lacherig over toen. Het is natuurlijk ook niet een helemaal serieuze naam. Nee, maar... Maar het is echt het is een heel apart gevoel. Van triomfantelijk tot aan dat je denkt van, had ik maar een andere naam gekozen. dat ze zeggen. Maar het voelt echt heel goed. Zullen we even zien, was al je makkers op YouTube? Tuurlijk. 2014 was echt een geweldig jaar voor mij. A.k.a. Eenhoorn Joost. Echt geweldig. Nee. Aan die nominaties doe ik niet mee. Wij zijn hier nu buiten en ik ga zo meteen mijn broek uittrekken. Helemaal hilarisch. We can go. Fuck with us and then we tweaking ho. Run up on that nigga, get the squeezing ho. It's the kind of beat to go. Ja, Joost, dit is al je wat grappiger. Het zijn altijd hele kwarte filmpjes, hè? Ja, ik probeer het vaak zo snel mogelijk achter elkaar, zo kort mogelijk ook te houden. Zodat ik het zelf ook leuk vind om terug te kijken. Ik hou zelf Max het met een serieuze camera? Of dus ja, met een telefoon? Nee, ik heb een spiegelreflex voor aangeschaft al een tijd terug. Echt lang voor gespaard, toen een jaar huis aan huis gedaan. Elke woensdag met stomme krantjes in mijn fietstas. Elke keer bandlek, maar ik heb uiteindelijk een mooie camera aangeschaft. En hoeveel van die filmpjes makkers dan per week ongeveer? Mijn streven is minimaal 1 keer per week. Want ik doe een beetje die comedy, entertainment dingen. En ik stop ook heel veel tijd in, maar het liefst zo vaak mogelijk per week. Maar minimaal 1 keer per week dus. Ja, en hoe is het virus? Ik bedoel, bij Dij is het virus ontstaan bij het theater, hè? Hoe is het bij Dij eigenlijk, Kamers? Je bent 4 bist er maar begonnen. Ja. Hoe is dat zo kwam? Je hebt in YouTube Nederland heb je een paar grotere namen. En die kwamen er op een gegeven moment mee dat ze mijn filmpjes wel tof vonden. En die waren te gast bij Herberto Tan en die benoemden mij dus als YouTube-talent. Liet ze in één keer mijn filmpjes zien. Ja, maar hoe is het erbij begonnen? Want wanneer is het idee van, ja, ik wil gewoon filmpjes maken? Bij mij begon een beetje als ik had niet echt een hobby of iets dergelijks. En ik keek altijd zelf op naar die andere YouTubers, in Engeland vooral, in Amerika. Ik dacht zelf van, dat lijkt me tof om ook in Nederland te doen. Toen kwam ik achter dat er een paar Nederlands waren. Dacht ik zelf, dit is perfect voor mij, dit is een beetje gek doen op internet. Maar wat is nou eens een hele goede Engelse YouTuber? Waar is dat dan? Joe Weller. Joe Weller? Ja, dat is een jongen die een beetje zelf doet, een beetje vloggen af en toe. Ook vooral over onderwerpen. Ja, vloggen. Dat is, help ons. Video, dat staat voor videologboek. Dat je zeg maar je dag bijvoorbeeld, als voorbeeld Enzo Knol, dus een van de grootste, of de grootste vlogger van Nederland. Die vlogt dan elke dag. Die komt in Drenthe, toch? Ja, elke dag filmt hij zijn leven. En zodoende, ja. Ja, dit is in mijn maar hoe oud was jij toen je dit... Ik ben zo'n Fries praten, sorry. Ja. Hoe oud was dat toen dat series en dacht van, dit wil ik? Allereerste film was 2008. Toen was ik 10, denk ik. Dus als ik nu terugdenk, wat deed een 10-jarige op YouTube? Dat hoort naar mijn mening helemaal niet. Maar ik zag dat en als je jonger bent, ben je natuurlijk makkelijker beïnvloedbaar. En denk je van, zij zijn cool, ik wil ook cool zijn. Ja. Dus ga je het ook proberen. Maar toen is er geen camera of gewoon met die telefoon? Nee, toen had ik dat was echt nog echt een oudere camera. Die ik van Solter had gepakt. En de kwaliteit was ook echt 2 pixels en een aardappel of zo. Je kon amper wat van zien, maar ik was er trots op en ik liet ook al mijn vriendjes zien. En, je had meteen ook ideeën van wat je dan wilde doen? Nee. Dat was toen echt. Toen snapte ik ook helemaal niks van wat ik deed. Ik dacht gewoon, ik plaats het erop en mijn vrienden kunnen het zien. En toen kwam ik achter dat ook zeg maar, mensen buiten mijn vrienden, buiten Friesland, konden het ook zien. Toen dat idee binnenkwam, zeg maar, was wel echt van... dit is een hele mooie wereld voor mij. Je kunt mensen ontmoeten. Zodoende heb ik ook andere YouTubers als vrienden. Nu gewoon waar ik mee afspreek. Maar die wonen helemaal niet hier. Die wonen in Utrecht, in Limburg. Want hij heeft nou 50.000 subscribers. Abonnees eigenlijk, ben dat. En er is zelfs, want die oude week een Dutch YouTube Gathering. Wat is dat precies? Ja, dat was alweer de 10e editie. Was in deze keer. Daar hebben we beelden van. Dit bestaat? Ja, daar ben ik. Je zit achter die dranghek. Ja, klinkt zo dranghek. Maar dat waren mensen die voor mij in de rij stonden om met mij, zoals hier zit, handtekeningen en foto's. En... Je bent razend populair, jongen. Ja,
Dat wil ik dat ik ooit niet echt bevriend had. En nu heb ik eigenlijk heel internet als mijn vriend. Hij is gewoon 50.000 vrienden. Ja, dat allemaal vanaf mijn kamer bereikt. Zoals je zag ook in mijn koeienpak op mijn kamer lekker aan het dansen. Dat is denk ik ook wel wat voor mij het leuke is. Dat je vanuit, zeg maar dan, ik zelf kom uit Friesland natuurlijk. En dan vaak is er nogal een kloof tussen wat er buiten Friesland afspeelt, naar mijn mening. En door die YouTube-filmpjes voelt het gewoon of ik de buurman van iedereen ben. Ook van mensen uit België, uit Duitsland. Je kunt door het internet zo makkelijk met iedereen in contact komen. Ja, maar ik ben onder YouTube, jongens. Ja, ik ben wel een beetje. Maar Ik had zelf een kanaal. Ik had het is van 1200 filmpjes erop. Ik al die clips van noemers en zo. Ja, precies. Ja. YouTube is ook ooit eigenlijk echt populair geworden vanwege muziek. En het is heel makkelijk om je muziek of clipjes erop te doen. Alleen er is een hele stroming gekomen van vloggers, zogenaamd. Ja. ja, dit is wat minder duidelijk wat het is. Het is net clip of muziek, maar het zit er gewoon een soort van... Ja, het is gewoon, ik noem het vaak gewoon video's die ik maak. Mensen vragen wanneer komt je nieuwe video. En het is inderdaad immens 50.000 mensen. Maar de muziek die je dan bijvoorbeeld hoort, dat maak je ook zelf? Nee, het is vaak dat Je neemt... ja, je omzeilt een beetje copyright, probeer je zodoende een beetje, weet je, dat je zelf niet in de problemen komt. Joost, jongen, een heel soort succes met YouTube. Jim verzels ik. Tiegetank van Jim komt naar de studio. Ons Safir, morgen, dan zit de Sportwest Centraal. Dan zit onder deze tafel onder oren YouTuber Foppe de Haan. Waar weet dan hoe dan nog een hele gezellige jongen. Dag.